Er binnen wel wat spierballen vernedig, maar er kan weer gebruik maken worden van het sloeske in de Vallonsterveert. De deals vernij de sloes, waar het baasje te moon werjepenen, toch maar liefst 2 wethouders van de gemeente Dantumerdiel. Dat is ook wel een beetje spannend, want we hebben zelf de werking van de sluis nog net test. En de aannemer Wolf zelfs. Maar we zijn met de opening altijd nog maar door. Maar we zien dat de eenvoudige manier waarop dit eigenlijk ontworpen is, dat het echt supergoed werkt. De sluis waard eerst betjennen door een sluiswachter, de eigenaar van de jonkelizende camping, de Zilveren Maan. De aanpassingen binnen nevens hem een goede upgrade. Want nou dat hebben ze altijd een handicap dat ze in België moesten om een sluis hier met echt te doen. Het werkt dat jongens 6 uren en daarna konden ze er net meer terug. En het is toch wel belangrijk dat de mensen net aan de tijdboom zijn, vooral in het zomerseizoen. Want ja, dan worden de jongens misschien 10 uur ook nog een keer terug. Minder afhankelijk dus. En dat maakt de vaarroute aantrekkelijker voor toeristen en inwoners. De bootjebezitters die vinden dit wel echt een uitkomst. Dat ze nou gewoon zelf lekker gaan kennen. Maar het is natuurlijk voor de toeristen ook wel heel mooi dat ze je deel komen en denken van we willen dat stukje van de Vallon even meenemen. Want dat is natuurlijk wel een super uniek stukje waar andere mensen nog net, die dat nog net kennen. En die dan daar ook weer, dat mijn meidje kennen. We hoeven vanzelf net een tweede giet horen te worden. He, dat het hier oerstroomt met alleen mensen van de hele wereld. Maar we hebben echt, ons gebied is een verborgen parel. En dan hebben we het over de Waarden, maar over de Boetenveld, waar mensen heel mooi doorheen varen kunnen. En dit is een van de schakels om Safie hier te komen.